En leuk dat je er bent, Thierry. Mag ik even één klein dingetje met je praten? Ik weet, jij woont ook in Amsterdam, hè? Ja, ja, ik ook. En wat heb jij meegekregen dat I Amsterdam... Dat het weg moet. Dat het weg moet. Ja. Jongens, weet je, ik begrijp echt soms niet meer waar we mee bezig zijn. Het is zo krankzinnig. Dus je hebt dit in Amsterdam. Dit staat dus op het Museumplein. Dit is hartstikke leuk. Toeristen, die lopen daar langs. Die nemen een foto en zetten het op Instagram. Ik ben in Amsterdam. Het is onschuldig en het is daadwerkelijk. Ja, het is wel aardig. Het werkt gewoon. Het werkt gewoon. Maar nou wordt natuurlijk Amsterdam tegenwoordig geleid door GroenLinks. Dat is overigens namelijk heel logisch. Want als je van... Hey, maar ja... Nou ja, maar GroenLinks leidt Amsterdam, is heel logisch. Als je van natuur houdt, dan ga je natuurlijk wonen in de grootste stad van Nederland. maar dus die heeft iemand daar gevonden de reden om dat weg te halen. En dit is de reden waarom dat weg moet. Dat is hem. Femke Roosma, bij GroenLinks heet iedereen Femke. Die zegt... I Amsterdam staat voor het individualisme, terwijl wij in deze stad solidair en divers willen zijn. Bovendien reduceert deze slogan de stad tot een achtergrondje bij een marketingverhaal. Wie verzint dit? Ja, en... En een motie is ingediend en die is aangenomen. Ja. Ja. Toch? Het gaat weg nu. Ja, ja, het is denk ik kenmerkend voor het totaal losgeslagen politiek in... Niet alleen Amsterdam trouwens, maar in Den Haag zie je ook heel veel van dit soort voorstellen. Hou je bezig, zou ik zeggen, met de integratieproblemen, met de veiligheid, met de woningnood. Ik kan al een paar thema's verzinnen. Wie loopt er nou lang? Maar niet hiermee. Ja. Maar wie loopt nou langs? In Amsterdam. Wie loopt hier nou langs en zegt dit moet weg? Dit vind ik zo egoïstisch. Dit is zo egoïstisch. Wat egoïstisch. I Amsterdam. Maar je weet ook waar GroenLinks het mee wil vervangen. Hè? Dat is nu ook een voorstel ingediend. Kijk, dat is dit geworden. I am Femke Halsema. Dat gaat het nog worden.